The first thing that people often say is, that poverty is destiny. The circumstances around us, our families, our schools determine what we're going to get in terms of learning outcomes. I just show you one slide from our PISA comparisons that is very instructive. On this slide, I basically mark the learning outcomes by decile of social background. This is different from just ranking countries. If I would have, just show you the rank order of countries, you would tell me immediately, well, you compare apples with oranges. Some countries are wealthy, some are less so, some have a more privileged context, some are less so. So what I'm doing here is I take all of this out. The students marked by the red squares have the same family background, same social background, same income across countries. Those students perform very differently depending on the country where they go to school. If you look, for example, the 10% most disadvantaged students in Belgium, they fall very, very far behind. If you go just 2 columns to the right, you can see the 10% most disadvantaged students in Vietnam, a rather poor country, do as well as the average student in Belgium. En Belgique, on a une situation assez particulière. Il se trouve que on est dans un pays qui est le plus inéquitable. Donc, quelqu'un qui vient d'une famille aisée ou quelqu'un qui vient d'une famille pauvre n'aura pas les mêmes chances de réussite. Et donc, ça, c'est vraiment quelque chose qu'on veut changer. Alors, comment est-ce qu'on va essayer de changer ça? On va identifier des personnes pour devenir enseignants dans les écoles les plus compliquées ou les écoles à encadrement différencié. Donc, les écoles où il y a le plus de jeunes vulnérables. Donc, ces personnes, on va les recruter, on va les former, on va les accompagner. Et on va faire en sorte qu'elles puissent non seulement être des enseignants inspirés, mais aussi des acteurs de changement. Ikzelf ben deelnemer van Teach for Belgium en geef les in een school waarbij een groot deel van de populatie van leerlingen uit kansarmere gezinnen komt. Ik denk het belangrijkste aspect om dit aan te pakken is om leerkrachten en leerlingen in die schoolcontexten te ondersteunen en vooral ervaren leerkrachten naar die scholen te brengen. In the past, we treated every student in the same way, and it was the problem of the student, and we accepted inequality. And maybe in the past it was easier to accept because our societies only needed a few well-educated people. Today we really need everyone. And we need to we've shifted from equality to equity and basically creating conditions that lift, give more resources to students with greater needs. But that's only half of the success. Formula-based funding, all of those instruments are available and so on, but ultimately it's about removing the obstacles to inequality. Things like mastery learning, finding out that students learn differently and supporting that differences. If you are a teacher in Finland, you have 35% of instruction time that you can devote outside the classroom setting. Kort samengevat, de manier zoals ik zelf les gekregen heb vroeger, waarbij er iemand aan het bord stond te doseren, dat werkt vandaag de dag absoluut niet meer, zeker niet met het publiek dat wij hebben, omdat zij eigenlijk actief aan de slag moeten kunnen gaan met elkaar. En dus is het zo binnen de school dat er heel veel activerende werkvormen worden gebruikt. Op dit moment is mijn grootste uitdaging jezelf elke dag motiveren om innovatie toe te passen. Het is makkelijk om te vervallen in voorbereidingen van vorige jaren of om een les makkelijker of eenvoudiger te geven. Dat is toch de grootste uitdaging. Om mij bewust te zijn van die uitdagingen hangt mijn volledige bureau vol met infographics, artikels, dingen die ik online vond over innovatie, om jezelf een beetje te triggeren en de gedachten daarbij te houden. Ik denk dat voor leerkrachten in de 21e eeuw en voor scholen in de 21e eeuw een hele grote uitdaging is hoe omgaan met vakken. Want die 21e eeuwse sleutelcompetenties die laten zich niet altijd netjes in de klassieke schoolvakken installeren. Dus scholen gaan terug eigenlijk een nieuwe balans moeten vinden tussen die vakken enerzijds en tussen wat ik dan noem vakoverstijgende projecten, waar die 21e eeuwse sleutelcompetenties echt veel kansen krijgen, waar die kunnen bevorderd worden. Dus dat vind ik een hele grote uitdaging voor leerkrachten. En dus we gaan leerkrachten daar mee in moeten betrekken. Leerkrachten gaan mee moeten nadenken hoe ze die balans kunnen vinden tussen die vakken en die vakoverstijgende projecten. What should people learn for tomorrow's world now?
Knowledge is always going to be important. Clearly, people have to know something, but the kind of knowledge that makes you successful has dramatically changed. No? The world no longer rewards us just for what we know. Now, Google knows everything. The world rewards us for what we can do with what we know. That's the big differentiator today. No? When we talk about skills, often we talk about cognitive skills, curiosity, creativity, and maybe critical thinking. But actually, the kind of skills that matter most in tomorrow's world are social and emotional skills. Courage, leadership, empathy, openness. Een ander ding, denk ik, dat belangrijk is en iets waar we in het onderwijs ook weinig aandacht voor hebben, dat is emotionele training. Omdat heel veel jonge mensen met heel veel idealen het onderwijs instappen, dan een slechte ervaring hebben en het heel moeilijk hebben om zich daar emotioneel van te distancieren. Ja, oké. In principe zou je kunnen zeggen als professional moet je daartoe in staat zijn, wat ook zo is, maar mensen zouden daarin ook denk ik moeten getraind worden. Op een goede manier leren communiceren met jongeren. Wat betekent directe feedback geven, want jongeren zijn meer volgens mij dan volwassenen in staat om kritiek te aanvaarden, maar je moet het op de juiste manier kunnen doen. Daarmee bedoel ik de relatie behouden, de leerling het gevoel geven van ik heb jou graag en tegelijkertijd toch een duidelijke boodschap geven. En dat is voor heel veel mensen heel moeilijk, denk ik. Het is voor mij ook heel moeilijk om eerlijk te zijn. Ja. Om een betere school te creëren, denk ik zeker dat de leerkracht een belangrijke rol speelt. De kwaliteit van ons onderwijssysteem, zoals Andreas Schleicher zelf zegt, zal nooit beter zijn dan de kwaliteit van onze leerkrachten. Als we een verandering willen zien naar de school van de toekomst, dan zal dat afhangen van de leerkrachten zelf. Het onderzoek van de laatste 25 jaar heeft inderdaad aangetoond dat de leerkracht het cruciale verschil maakt. Ergens is dat logisch. Het is in de interactie tussen leerlingen en leerkrachten dat eigenlijk het leren plaatsvindt. Maar het is volgens mij niet de individuele leerkracht die het verschil maakt. Het is het team van leerkrachten dat het verschil maakt. Een schoolteam kan veel meer dan individuele leerkrachten. Zelfs als al die individuele leerkrachten topleerkrachten zijn. Een schoolteam kan altijd meer. Want een schoolteam, dat betekent dat die leerkrachten, als die samenwerken, dat die elkaar kunnen aanvullen. De ene kan beter met moderne technologie omgaan, de andere kan beter met samenwerkend leren omgaan en die kunnen elkaar heel erg inspireren en heel erg helpen. En samenwerken, dat betekent ook, als je goed samenwerkt, dan krijg je daar ook energie uit als schoolteam. En dan ga je er samen tegenaan en dat werkt nog altijd veel beter dan individueel in je klasje je lesjes staan afdraaien. Dus het is niet de leraar die het verschil maakt, het is eigenlijk het team van leraren dat het verschil maakt. De school van morgen is voor mij een school waarbij talenten van leerlingen centraal staan, maar vooral een school waarbij leerkrachtenteams samenwerken. En samen inspelen op de noden van hun leerlingen en hun gemeenschap. Ik denk dat om aan die 21e eeuwse sleutelcompetenties te werken, moet je je vakken durven doorbreken. Maar je moet nog andere grenzen durven doorbreken. Je moet de grens tussen school en buitenwereld bijvoorbeeld durven doorbreken. Je moet moderne technologie in je klas introduceren. Je moet de grenzen tussen klassen durven doorbreken. Kinderen kunnen heel veel van elkaar leren, maar ook over de leeftijdsgrenzen heen. Ik verwacht eigenlijk, buiten al wat er nog belangrijk is voor de school van de toekomst, leerkrachten die niet gespecialiseerd zijn in 1 of 2 vakken, maar die misschien 4 of 5 vakken mogen onderwijzen. Maar die tegelijkertijd wel goed de skills hebben om met groepen om te gaan en een goede psychologische aanpak, want dat is superbelangrijk, denk ik. L'école de demain, c'est autant dans les enseignants que dans les élèves multiculturels, parce que ça reflète le vrai monde, encore une fois. Een school waar leerlingen zich goed kunnen voelen en dat ze ook tegelijkertijd ook heel veel bijleren. Si on avait pris chaque enseignant dans sa classe, si on lui avait demandé quel aurait été son pacte, ça n'aurait pas été forcément les 300 pages. Mais aujourd'hui, ces 300 pages, cette feuille de route, c'est le résultat d'un équilibre qui n'est pas une réforme de plus, mais qui est une vision à long terme et cohérente. Et donc, on va continuer à construire progressivement les différentes étapes pour avoir une école innovante qui est en phase avec l'évolution du XXIe siècle. Suite à cet événement, j'ai vraiment envie d'essayer de mettre en place à l'école des moments spécifiques à la collaboration et pas juste devoir faire ça sur un temps de midi ou entre deux cours, quoi. La collaboration entre professeurs. Si on les fait travailler ensemble, le meilleur de chacun va ressortir. Ik denk dat er nu actueel al dingen zijn die goed zijn, maar het is waar dat de gemeenschap, de wereld verandert en dat we ons ook moeten aanpassen. Is
heel fijn om te zien hoe onderzoek echt een verschil kan maken. Omdat ja, al die grafieken, al die cijfers die we hebben gezien vandaag, dat laat ook zien dat bepaalde mythes en dingen die mensen veel uit hun buikgevoel zeggen, van bijvoorbeeld grotere klassen zijn een probleem, we kunnen dat niet, of veel diversiteit in de klassen, dat is nooit goed. Terwijl we hebben eigenlijk gezien dat dat niet zoveel een verschil maakt door dat onderzoek en dat we eigenlijk ook gewoon op basis van het onderzoek dat gebeurd is, weten waarin dat we wel moeten investeren en wat we wel kunnen doen en dat we echt wel kunnen verder bouwen. Alors je pense qu'il y a plein de pistes qui ont été abordées par la ministre et ce que j'ai envie de faire c'est de contribuer vraiment à ce chantier, de me dire ok, moi comment est-ce que je peux mettre ma pierre et construire cette cathédrale parce que c'est clairement une cathédrale, il y a beaucoup de choses à faire et ça m'a donné envie de retourner dans ma classe et de me dire ok, qu'est-ce que moi je vais faire pour changer les choses.